De tweede ronde van de potstukkel. Dat houdt in dat elke dichter die we al eerder hebben gezien langer de tijd krijgt om een aantal gedichten te doen. Denk aan ongeveer 5 minuten, dat wil zeggen 3 à 4 gedichten per dichter. Het zijn 3 blokjes zo uit mijn hoofd, maar ik geef op een gegeven moment wel aan wanneer er weer een korte pauze is. Om even een drankje, een glasje, een sigaretje te doen, of even iets leeg te halen. Gaan we snel verder. De eerste dichter, net zoals in de eerste ronde, mag ik een warm applaus voor Von Solo! Wat gaat die tijd toch snel, zeg? Ik ben alweer aan de beurt. Ik heb net nog een gedichtje geschreven als experimentje, dus dat laat ik meteen op jullie los. The ghost man sails among the clouds, turns the rifles into silver on the border. De morgen is gebroken, de dag is ontloken. Daar katert Stevens en Yusuf Islam. De morgen brengt zorgen, de morgen brengt problemen. De ramen behoeven zemen, de renners een leren lat. De morgen was gisteren verdwenen. Niemand weet waarheen en ze nam weer de benen. En liet een rolstoel achter. De lamme die de kreupele blinde uit het lijden verlossen wil, kan vanuit het bed, niet bij het nachtkastje waarop de euthanasiepil danst. De morgen grijnslacht en scheidt op de nachtwacht, begeesterd door stralenpracht van de aarde op erfpacht. De morgen weet, vroeger was het eerder, waar gelovigen minder verkeerder en bekeerder in plaats van het rijgen aan speren, het krijgen van kleren. De morgen heeft tanden, de dag in haar handen, schijnt binnen in panden, vreet gaten in de wanden van de middag. De morgen dreigt te verdrinken en zuipt om 11:55 haar laatste fles Bacardi Breezer leeg. De nacht zweeg, opvallend. De morgen bleef, de hele dag. Het mes stond in de rug van de nacht. De klok bleef staan en nooit zou de zon meer ondergaan. Lazarus spreekt, negrom et gan reem tian. Dreek echmo snetien lit staat cella. Schrik wakker! In het donker nog, grond verborgen, de morgen. Ja, inderdaad. Ik weet nog niet wat ik daar zelf allemaal van moet vinden. Dan maar iets begrijpelijks. Het gaat niet goed met mijn buurvrouw. Ze is 42 jaar oud. Een vrijdagtas vol...